sta hier vandaag bij Wout van Wijngaarden, auteur van het boek Afwijzing, dat pas uit is. Wout, over wat gaat het boek eigenlijk? Kan u daar wat meer over vertellen? Nou, het gaat over mijn zwarte gat. Toen ik gepensioneerd werd, toen viel ik eigenlijk in een gat. Ik moest het overgeven aan mijn opvolgers. En aan, die kregen het initiatief. En ik moest oppassen dat ik niet begon te zeuren en hun te bekritiseren. En dat zij het moesten doen zoals ik het zou doen. En ik werd niet meer gevraagd. En dat deed erg veel pijn. En ik raakte in de war. En ik wist dat er actie moest volgen, anders zou ik een bitter mens worden. En dus daarom heb ik dat boek geschreven. En hoe ga je dan om met het zwarte gat? Ja, dus ik heb ontdekt dat mijn identiteit toch nog erg veel lag in mijn werk. En dat wanneer je identiteit ligt in je bezit en je verliest je bezit, dan ben je identiteit kwijt. Wij moeten echt ontdekken wat nu echt onze diepste identiteit is. Dus in mijn boek leg ik uit dat als je identiteit in je werk ligt, kom je in een verschrikkelijk groot zwart gat als dat niet meer is. Dus ik ben gaan zoeken naar mijn echte identiteit. En dat is eigenlijk, ik ben een kind van God. En ik ben ontzettend blij dat hij van mij houdt. En dat is eigenlijk heel verdiept en vernieuwd. En nu ben ik een blij mens eigenlijk, die anderen enorm kan stimuleren en hun antwoorden kan geven als ze mij vragen. Bedankt om zo open naar ons te antwoorden. Waar kunnen de mensen dit boek kopen? In het Goede Boek is het te koop. Op internet komt het ook. We zijn daar volop mee bezig. Voorlopig bij hetgoedeboek.be of in de boekenwinkel Goede Boek. Ja. Dank u wel, Wout. Ja, oké, graag gedaan.